Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Het is zondag 27 juni en dit is het nieuws in Zeeland van vandaag. Het Ostrea Lyceum in Goes is tot woensdag dicht. Leerlingen krijgen tot die tijd weer thuisonderwijs. Aanleiding voor de sluiting is het sterk oplopend aantal coronabesmettingen onder leerlingen en medewerkers van de school. Afgelopen vrijdag stond de teller al op 32 besmettingen en een leraar ligt op de intensive care aan de beademing. 2 weken geleden sloot het Ostrea al de VMBO-afdeling. Daarmee werd gehoopt het aantal besmettingen terug te dringen, maar dat bleek dus niet afdoende. In Capelle is aan het begin van de middag door een groot politieteam een man aangehouden die vanmorgen met losse vlodders had geschoten in Goes. Na een incident in de relationele sfeer sloeg de man vanochtend op de vlucht. Toen hij terug naar huis wilde keren, loste de politie waarschuwingsschoten. In Capelle werd hij uiteindelijk aangehouden. Na een heel stille coronaperiode merken ook de dierenpensions dat mensen er weer op uittrekken. En opvallend, er zijn veel puppies in de opvang. Op dit moment komen er ongeveer 10 puppies in het pension, maar vandaag zijn er 7. Is dat veel? Dat is best wel veel, ja. Toen ik hier begon heb ik niet gezien dat er zoveel puppies kwamen, dus daar zien we echt wel verschil in, ja. Veel puppies en ook weer de vaste honden in de opvang. Ook hier in Grijpskerken kun je zien dat het gewone leven weer op gang komt. We zien dat er weer meer dagopvanghonden komen, dat mensen weer gaan werken en we merken dat er weer versoepelingen zijn om op vakantie te gaan. En voor de vele puppies is hier nu ook een speciale rustige puppykamer. Dus we zijn echt ontzettend blij dat we nu deze kant op gaan en dat we het gered hebben. In Knokke opent volgende week een tentoonstelling die de havens in het sfeergebied van vroeger weer tot leven brengt. Ja, fantastisch hè. En daar staan we dan inderdaad ineens in een hele andere tijd. Het is zo uniek. Archeologie en onroerend erfgoed, dat is niet alleen maar een hoop stenen waar je voorbij loopt. Dat is niet alleen maar een schilderij waar je naar kijkt. Het sfeergebied waar het om gaat, dat is niet alleen van Vlaanderen. Dat zijn wij ook. Het moet tonen hoe toen in Vlaanderen geleefd werd, hè? Dus ook in Zeeuws-Vlaanderen. En dat is wat deze tentoonstelling doet. Dat is wat die virtual reality ook doet. We gaan echt gaan tonen hoe het toen allemaal was. Volgens de organisatie komen alle goede dingen in 3. Zo is het dus. De tentoonstelling is er deze uitkijktoren waarin je uit kan kijken over het Zwin. En is er een fietsroute met deze palen langs de kant, zodat je terug kan gaan in de tijd. Aan de tentoonstelling en fietsroute ging bijna 10 jaar onderzoek vooraf. Dat op deze manier de resultaten worden gepresenteerd, is voor de onderzoekers ook even wennen. We staan er zelf van te kijken. Het boekwerk is er ook natuurlijk. Maar het is wel zo dat de evolutie en technologie nu voor ons archeologen die een verloren wereld trachten te reconstrueren, een ongelooflijk handige tool is. En die het echt veel beleefbaarder maakt, immersiever maakt voor een publiek om echt in die wereld te stappen die wij hebben onderzocht en gerecreëerd. Ter Holen had vanochtend alles behalve een rustige zondagochtend. In totaal kwamen er 320 mensen naar het dorpshuis om mee te doen aan een zogenoemde sneukeltocht. Gewoon lekker op het gemakje wandelen en een beetje sneukelen, dat is de bedoeling. Ja, tijdens de corona is het wel leuk om zulke dingen te doen. Nou, veel plezier. Geniet ervan. Dankjewel. Een sneukeltocht moet je zien als een tocht waarbij je wandelend of fietsend, wij doen het wandelend, langs een aantal stopplaatsen gaat waar je een lekkernij kunt krijgen. En dat verzamel je, of dat gebruik je ter plaatse. En dat is sneukelen. Voelen jullie de voetjes nog niet? Nee hoor, het is nog niet zo ver. Wij zijn wel wat wandelen gewend. Hè? Ja. We hebben nu 3,5 gelopen, dus nog 6,5. En we hebben al best wel wat gesneukeld. We hebben kibbelingetjes gehad en we hebben een appelsapje gehad. Dus helemaal prima. En we sluiten af straks met een lekker kop koffie. Hè? Ja, en een pint. En een pint. Het Schouws voetbalelftal heeft vanmiddag een oefenwedstrijd tegen de profs van Lokomotiv Zagreb met 2-5 verloren. De nummer 8 uit Kroatië is op trainingskamp in Nederland en speelde vanmiddag op het veld van ZSC in Scharendijken tegen de Schouwse amateurs. Die verrassend op 1-0 komen en op 2-0 door 2 goals van Ramon Jansson. Na een 2-1 ruststand buigen de Kroaten in de tweede helft de achterstand om en winnen de wedstrijd met 2-5. Lekker even een potje voetballen voor het eerst, een beetje publiek erbij. Ja, en dan denk ik dat we wel gewoon tevreden mogen zijn over de wedstrijd. Ja, dat je weet dat er een profclub hier naartoe komt, dat is sowieso wel leuk. Mooie ervaring. De toegang was gratis.
Toeschouwers hoefden geen negatieve coronatest te overleggen om binnen te komen, maar moesten wel 1,5 meter afstand houden, maar dat lukte niet overal. Er waren ongeveer 250 toeschouwers aanwezig. Opvallende speler bij het Schouws elftal was verdediger Julius Bliek uit Burghaamstede. Hij stond het afgelopen seizoen onder contract bij de profs van FC Dordrecht, maar is nu zonder club. Maar hij wil graag terugkeren in het profvoetbal. Op dit moment zit ik gewoon nog in een profclub en daar heb ik ook alle vertrouwen in. Maar ja, we gaan het zien van de zomer wat er gaat gebeuren. Trainer Henk Schouten van het Schouws elftal kan tevreden zijn. Zijn ploeg verlaat met opgeheven hoofd het veld. Het was een rustig begin van de dag met een paar opklaringen, maar het was wel een beetje heilig om mee te beginnen. En langzaam maar zeker werd het ook drukkend warm, ondanks de noordoostenwind en de onweerskans nam ook toe. Die kans op regen en onweersbuien blijft ook een flink stuk van de avond en er is bij een onweersbui ook kans op hagel en windstoten zijn ook nog wel mogelijk. Vannacht neemt de buienkans wat af, mogelijk ontstaat er in Zuid-Vlaanderen wat mist als het daar even opklaart. Morgen is de lucht nog onstabiel. Er is veel bewolking in de ochtend, met vooral op Schouwen en Tolen nog enkele buien. In de middag is het meer verdeeld, met af en toe een beetje zon, maar verspreid ook een paar regenbuien. Het is vochtig weer met een zwakke veranderlijke wind. Wel is het minder warm met maximumtemperaturen rond de 22 graden. En van dinsdag tot donderdag is het ook wisselvallig, met niet al te veel zon en vooral dinsdag af en toe wat regen. De maxima gaan iets verder omlaag. Eind van de week wordt het wat droger met wat meer zonnige perioden en dan wordt het ook weer een paar graden warmer. En tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht voor deze zondag de 27e juni. Zometeen nog meer programma's, dus ik zou zeggen blijven kijken. En voor nu een hele fijne avond nog en graag tot morgen.